Patrick van der Broek uit Oerlo nam vrijdag afscheid als gedeputeerde van de provincie Limburg. Met ingang van 1 januari gaat de Oerlonaar aan de slag als dijkgraaf van het nieuwe waterschap Limburg. In deze special van Pelemaas TV aandacht voor zijn werk als gedeputeerde, zijn hoogte- en dieptepunten en natuurlijk zijn nieuwe uitdaging. Nou, na een kleine 6 jaar als wethouder in Venray te hebben mogen werken, mocht ik aan de slag hier in het gouvernement. Ook voor een krappe 6 jaar. En dat is eigenlijk van Venray naar Maastricht. En dan ga ik als dijkgraaf aan de slag naar Roermond. En zo komen we toch weer een stapje dichter bij huis. Nou, we krijgen hier vaker in het gouvernement ook klassen op bezoek. En dan stellen ze ook aan mij de vraag van, wat doe je nou eigenlijk? En dan, als ik dan zeg wat ik eigenlijk doe, dan vinden ze er eigenlijk geen bal aan. Want het is eigenlijk de hele dag vergaderen. Gelukkig weinig hier in het gouvernement. Want ik vind dat je als bestuurder buiten moet zijn. Dus het is veel op stap. We maken makkelijk een 80 tot 100.000 kilometer per jaar. En dan ga je naar Den Haag. Of je gaat naar Brussel, of je gaat naar Mook, of naar IJsden, of anders wel naar Berlijn. Om over grensoverschrijdende spoorverbindingen te spreken. Dus eigenlijk is dat het belangrijkste gedeelte van mijn werk. Vergaderen en overleggen. En dat doe je dan in hoofdzaak met bestuurders, met voorzitters, met staatssecretarissen, met ministers. En dan moest ik in het begin nogal aan wennen. Want als wethouder uit Venray vond ik het fantastisch en dat vind ik nog steeds. Om, als ik dat zo mag zeggen, gewoon met mensen te praten, want daar doe ik het voor. Daar wil ik ook bestuurder voor zijn. En dat vond ik nog wel het meest wennen toen ik gedeputeerde werd, dat je iedere keer weer met professionals aan het praten was. En dat heeft me echt wel moeite gekost om me dan te realiseren. Ik ben nou met een staatssecretaris aan het praten over elektrificatie van die Maaslijn. En dat doe ik gewoon voor die mensen uit Venray of uit Roermond of uit Zwalmen. Want daar haal ik iedere keer weer mijn inspiratie vandaan. Dus eigenlijk in hoofdzaak veel overleggen. Ander leuk aspect, en dat vinden kinderen dan ook een stukje leuker om te horen, is dat we ook vaker werkbezoeken hebben naar een boerenbedrijf. Ik heb ook monumenten in mijn portefeuille. Dat je monumenten gaat bezoeken en ook weer met die monumenteneigenaar gaat praten van wat moet er aan jouw monument gebeuren en hoe kunnen we daar een goede toekomstige functie aan geven. En dan zie je eigenlijk ook weer, dan is Venray ook weer hartstikke dichtbij. Dan kom je ook in de grote kerk, in onze prachtige Petrusbandenkerk, waar we ook als provincie van hebben gezegd, daar gaan we een steun in de rug geven, zodat ook die kerk in stand gehouden wordt en ook verder doorontwikkeld wordt. We staan hier in de Statenzaal, zeg maar zo'n beetje de gemeenteraadsruimte zoals we dat in Venray ook kennen. En in deze zaal komen statenleden en ook het bestuur van de provincie om de 8 weken bij elkaar, 6 tot 8 weken. En die worden belangrijke beslissingen genomen voor Limburg. En eigenlijk gaat er iedere vergadering worden beslissingen genomen over tientallen miljoenen euro's. En hier zit dan GS. Dus het bestuur van de provincie, dit is mijn vaste plek. Ik sta hier nu bij de tafel van de voorzitter van Provinciale Staten, dat is Theo Bovens. Die heet in Limburg ook wel gouverneur. En als je nou iets heel belangrijks te vertellen hebt, dan ga je dat hier achter het katheter doen. Zodat je vanuit hier ook de statenleden goed kunt toespreken. En wat er natuurlijk ook gebeurt als statenleden het ergens niet mee eens zijn of vragen willen stellen. Dan gaan ze interromperen en dat doen ze aan de interruptietafel. Eigenlijk net zoals dat ook in de Tweede Kamer is. En daar lopen we nou even naartoe. En dit hier is dan de interruptietafel. En als je dan als statenlid iets wilt zeggen, dan doe je het vanaf deze plek en dan kun je dan GS toespreken.
En daarmee is eigenlijk in een nutshell een beetje de plekken aangegeven van wie hier in de Statenzaal op welke plek zit en welke rol en functie ze vervullen. Weet je, gedeputeerde zijn is geweldig. Ja, zoals je ook weet, ik ben ooit eens een keertje in Kerkrade geboren en getogen. En ik ben een jaar of 20 naar Venray verhuisd. Daar ben ik ook helemaal geworteld. Daar voel ik me ook thuis. En het mooie van gedeputeerde zijn is dat je dan ook voor de hele provincie aan de slag kunt. Ja, natuurlijk is het ook wel logisch van wat heb je er nou voor Venray betekent. En eigenlijk is het wel heel erg mooi om dan ook aan te geven vanuit die hele breedte van Limburg, wat ik daarbinnen ook voor Venray heb kunnen doen. Dat is een van de leukste dingen die ik heb mogen realiseren. Helemaal in het begin, mijn eerste jaar als deputé, dat was droge voeten voor Limburg. In Zuid-Limburg hebben we het waterveiligheidsproject Grensmaas. En daar waren feitelijk financiële problemen. In Noord-Limburg was het geld voor Ooiewansum nog niet geregeld. Plannen lagen er wel, maar het geld en daarmee de uitvoering niet. En ik zeg altijd, daartussenin moest ook nog voor 170 miljoen euro geïnvesteerd worden in waterveiligheid. Ja, er werd hard aan gewerkt om dat bij het Rijk op te halen, om budget en draagvlak te krijgen voor alle 3 de projecten. Dat was tot nog toe niet gelukt. En ik ben met alle 3 de projecten naar Den Haag getrokken en hebben feitelijk ook voor alle 3 de projecten geld weten op te halen. En daarmee ben je als gedeputeerde voor heel Limburg aan de slag. En voor Venray en Horst en de Maas is natuurlijk het project Ooiewansum ontzettend belangrijk. Een stuk waterveiligheid. Ook toerisme en recreatie, economische ontwikkeling. En niet te vergeten, daar waar ze in Wansum al 30 of nog langer over aan het praten zijn, de randweg eromheen. Ja, en dan een ander mooi voorbeeld is natuurlijk de Maaslijn. Een jaar later, na Ooiewansum, werd ik verantwoordelijk voor alle spoorse infrastructuur en het openbaar vervoer in Limburg. En ik keek eigenlijk naar die kaart van Limburg en ik zag er een aantal verbindingen, maar ik zag er ook de Maaslijn. En ik vroeg aan mijn collega's in GS, GS is een beetje hetzelfde als burgemeester en wethouders in een gemeente. Ik zei van, goh, hebben we nou eigenlijk ons alles een keertje ingespannen om die Maaslijn op te waarderen? Want het is eigenlijk bezopen dat daar nog met diesel gereden wordt. Dat zou toch eigenlijk elektrisch moeten. En eigenlijk zouden er ook veel meer treinen en ook een intercity als het even kan willen laten rijden. En toen zeiden ze van, nou, we hebben eigenlijk nog nooit ons hart voor gemaakt. En ik ben ermee aan de slag gegaan. En dat is gelukt. 164 miljoen euro bij elkaar gebracht. Waarmee we nu gaan elektrificeren. En dat zal in 2019 zullen we daarmee starten. 2020 is dat afgerond. Dat is ook voor heel Limburg belangrijk. Van Nijmegen tot en met Roermond. Maar ook voor Maastricht en voor Heerlen. En natuurlijk ook voor Venray. Het is een ontzettend belangrijk station. En daar krijgen we ook betere en snellere treinen, ook in een hogere frequentie. Ja, dat zijn 2 wat grotere projecten waar ik voor Venray wat heb mogen betekenen. En ja, wat ik zelf ook wel heel erg mooi vind, het Annepark, het Sint-Anne-terrein, ja, nog steeds een prachtige parel in Venray. Waar we ook als provincie een forse financiële bijdrage aan gaan leveren om dat ook daadwerkelijk te gaan opwaarderen en het weer de uitstraling te laten krijgen die het ook verdient. Ja, we staan hier in de feestzaal van het gouvernement en deze week is er dus die conferentie van 25 jaar Verdrag van Maastricht. Hier ligt het Verdrag van Maastricht en mooi om dat nu te vieren. En ja, in deze feestzaal is ook mijn afscheid gevierd. Ik vond wel alles bij elkaar wel heftig. Ik bedoel, in dit gebouw heb ik ja, gewoon veel meegemaakt. En eigenlijk is wel het hoogtepunt, maar ook dieptepunt zit eigenlijk in de treinagenda. Een belangrijk hoogtepunt voor mij is geweest de elektrificatie van de Maaslijn. Ja, we merken er nu nog niks van. Er wordt nog gewoon nog met zeg maar oude treinen gereden op de Maaslijn. Maar over 3 jaar rijden daar elektrische treinen. Dat is natuurlijk geweldig en daar ben ik trots op. Ook dat we de komende 3 tot 4 jaar voor bijna €1,5 miljard investeren in spoorinfrastructuur in Limburg. Daar ben ik trots op. En dat is ook eigenlijk een ontzettend belangrijk hoogtepunt. En daar staat er tegenover dat in diezelfde portefeuille ik ook echt een absoluut dieptepunt heb meegemaakt.
En dat was gewoon een bedrijfsfraude die er vanuit Abellio, een volle dochter van NS, heeft plaatsgevonden. En daarmee eigenlijk ook de concessie hier in Limburg van onze nieuwe openbaar vervoer in gevaar bracht. En het dieptepunt was daar voor mij dat ik met mensen sprak die ik ook echt 100% vertrouwde. En die bleken achteraf fraudeurs te zijn. En dat is eigenlijk hartstikke, weet je, werk is werk, maar menselijke relaties, dat raakt mij nog het meeste. En dat is gewoon echt vervelend. Dat gezegd hebbende, nu de blik vooruit, prachtig dat mijn afscheid hier gevierd is. En ik ga aan de slag als dijkgraaf van het nieuwe waterschap Limburg en dat ligt een prachtige opgave. Nou, weet je, een van de echte dieptepunten hier in het gebouw is, dat zie je hier voor je staan. In de kleine 6 jaar dat ik nou gedeputeerde ben, ben ik 20 kilo aangekomen. Ik zeg er maar over, ik schaam me ervoor, maar dat heeft alles ermee te maken dat we hier zo goed verzorgd worden door deze lieve mensen. Dankjewel. Kom. Kom in. Dank je. Nou, het leuke als gedeputeerde is, uiteraard heb je een heel, zoals het dan heet, ambtelijk apparaat om je heen die je ondersteunen. Maar het bijzondere is ook dat je een persoonlijk medewerker mag uitzoeken. En dat is Anne Thiele geworden. En als CDA-gedeputeerde kies je altijd iemand uit onze eigen geledingen. En zijn dat altijd jonge mensen die eigenlijk net van school afkomen en door ze de functie te laten vervullen van persoonlijk medewerker, hebben ze eigenlijk een fantastische eerste stap naar een werkcarrière. En kan je verzekeren, het is hard buffelen. Het zijn echt lange dagen maken. Ik heb er heel erg veel respect voor hoe Anne dat doet. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat en het weekend veilig. Wordt het leven van Anne beheerst door mijn agenda en daar stelt zich ook op in. Dus dat vraagt veel en volgens mij krijgt ze er ook wel een aantal leuke dingen voor terug. Maar volgens mij kan Anne dat beter zelf vertellen dan dat ik dat vertel. Ja, het is een ontzettende dynamische functie, leuke functie om op te mogen trekken met een gedeputeerde en het van dichtbij mee te mogen maken wat hij allemaal zoal doet en hoe dat gaat als er grote projecten zich aandienen, hoe het initiëren van grote projecten gaat. Daar heb ik heel veel van mogen zien, heel veel van mogen leren en daar ben ik Patrick dankbaar voor en ik hoop dat ook mee te nemen naar de gemeente Venray. Ja, en dat is natuurlijk super. Eigenlijk het bijzondere is, ik word straks dijkgraaf. Anne die blijft hier en eigenlijk is Anne de eerste persoonlijk medewerker die ook, zo, als ik dat zo mag zeggen, Anne mee overgaat naar mijn opvolger, dat is Hubert Makkes. Dus Anne blijft in het gouvernement. Daarmee hebben we als Venray nog een hele sterke en goede link met het gouvernement. En ik word dijkgraaf. Nu hebben we nog 2 waterschappen in Limburg. Het waterschap Roeren-Overmaas en het waterschap Pelen-Maasvallei. En ingaande 1 januari wordt dat 1 waterschap. Dat is eigenlijk heel erg bijzonder, want dan hebben we 1 waterschap op de schaal van Limburg. En daarmee zijn we gelijk in de top 5 van waterschappen in Nederland. Ik mag er dijkgraaf van worden. En daar heb ik ontzettend veel zin in. En waarom? Omdat ik dan weer aan de slag kan met waterveiligheid. Daar ben ik ook als deputé al mee begonnen. En als je bijvoorbeeld kijkt naar afgelopen zomer, dat er enorm veel wateroverlast is geweest in het buitengebied. Nou, dat wil ik heel erg graag aanpakken. En dan samen met zo'n beetje alle Limburgers. Want we zijn als Limburg nog steeds niet beveiligd tegen het hoogwater van 93 en van 95. Dus nog veel werk te doen. En daar ga ik heel graag mee aan de slag.